Het is gebruiksvriendelijk, veilig en heeft verschillende handige functies voor zowel particuliere als zakelijke klanten. Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat volgens het CFT de kosten van zorg veel te hoog zijn. Het College Financieel Toezicht heeft laten weten dat Curaçao aanzienlijk veel meer aan zorg uitgeeft dan omringende landen. Curaçao geeft bijna 15% van het bruto binnenlands product uit aan zorg, Aruba 8,7% en Sint Maarten 6,5%. En volgens de voorzitter van het CFT, Liedewij de Ongering, zorgt dit voor negatieve gevolgen voor andere beleidsterreinen. Ze roept de overheid dan op om beleid te ontwikkelen om hier verandering in te brengen. Op Curaçao worden in vergelijking met Aruba en Nederland ook aanzienlijk meer recepten voorgeschreven. Daarnaast wordt er per persoon veelvuldig gebruik gemaakt van laboratoriumdiensten in vergelijking met het gemiddelde in het Caribisch gebied. Ze pleit ervoor om verschillende maatregelen door te voeren, zoals de eerste lijnzorg te versterken, de druk op specialisten en ziekenhuizen te verminderen, strengere regels voor doorverwijzing en een wijkgerichte aanpak zijn hierbij essentieel. Meer nadruk op preventieve zorg en het promoten van een gezonde levensstijl kunnen de zorgkosten verder verlagen. Ook suggereert ze dat het verhogen van eigen bijdrage voor degenen die dat kunnen dragen kan helpen om de zorgconsumptie te matigen. Later in de uitzending gaan we verder op het persconferentie van het CFT. Buggy slaat over de kop, toeriste raakt gewond. Gistermiddag moest de politie van Montagne en een ambulance met spoed naar het gebied van Coraal Tabak om hulp te verlenen bij een ongeluk. Er was een buggybedrijf, was bezig met een tour met een groep toeristen. Toen op een gegeven moment een van de buggies kantelde en een toerist gewond raakte. Het slachtoffer liep een hoofdwond ter hoogte van haar voet op en klaagde ook over pijn in de omgeving van haar heup. Vanwege de grote hoeveelheid verkeer deed de ambulance er lang over om de plek van het ongeval te bereiken. Personen die samen met de toeristen waren, besloten haar in een particulier voertuig te plaatsen en te vervoeren richting Santa Rosa. Daar kwamen ze de ambulance tegen en het slachtoffer werd aan het ambulancepersoneel overgedragen en die bracht haar naar het ziekenhuis. De politie doet verder onderzoek. Derde aanhouding in zaak van overval met moord. U herinnert zich dat wellicht nog op 20 augustus van dit jaar werd een overval gepleegd op een huis en op de Caracas Bayweg werd een van de overvallers doodgeschoten door een agent in Burger toen hij probeerde te vluchten. Inmiddels zijn er al 3 mensen aangehouden. Op 9 september werd een 21-jarige man aangehouden en later ook een 20-jarige man. En deze week werd een 18-jarige man aangehouden. Ook de slachtoffer was nog een jonge man. Ze waren allemaal 21 of jonger. En dat maakt de zaak des te treuriger natuurlijk. Er zitten dus nu 3 mensen vast. En de zaak kreeg ook veel aandacht toen duidelijk werd dat de overleden overvaller zich zou hebben schuilgehouden vanwege de diefstal van een scooter. De eigenaren van die scooter zochten hem en zouden zelfs zijn familie met de dood hebben bedreigd. Een hele ingewikkelde zaak. Het onderzoek loopt nog en als er meer informatie naar buiten komt, delen we dat met u. Seminar over de staat van de democratie op Curaçao. Morgen is dat al, vrijdag 26 september in Cura-Hulana Conference Center. Begint vanaf 9 uur het seminar Democracy Today and the Road Ahead. Het seminar dat wordt georganiseerd ter gelegenheid van 15 jaar autonome status van Curaçao. En het biedt ruimte voor reflectie en gedachtenwisseling over de ontwikkeling en toekomst van de democratie op Curaçao en binnen het Koninkrijk. Er zijn verschillende gastsprekers, zoals Brede Christensen, journalist Joanne da Costa Gomes, en Wouter Veenendaal, hoogleraar uit Nederland. De organisatie wordt gehouden in samenwerking met de Leiden University en daar is Wouter Veenendaal weer aan verbonden. Belangrijke visgeluidenstudie opgenomen bij Sea Aquarium. Het Curaçao Sea Aquarium heeft laten weten dat er een belangrijke studie is verricht door de Cornell University. En deze bracht verschillende vissoorten in kaart op basis van de geluiden die ze maken.
Het is een nieuwe methode en Curaçao is gekozen voor dit onderzoek vanwege de bijzondere ligging en snelle diepgang van de riffen. In een opname van 5 minuten registreerden onderzoekers 675 afzonderlijke visgeluiden. Ja, het is een heel nieuw gebied, dus er wordt nu onderzoek naar gedaan. Er is ook veel interesse in internationale media voor. En Curaçao speelt daar een belangrijke rol. De directeur van het Curaçao Sea Aquarium, Joël Chong-Adju, die liet weten dat onze rif altijd al een stem had. Nijlweg krijgt nieuwe asfaltlaag. Dat gebeurde deze week, werd de oude laag eraf gehaald en men is begonnen met het aanbrengen van een nieuwe. Dat is enkele weken geleden ook al gebeurd, maar die werkzaamheden zijn niet goed uitgevoerd en elke chauffeur die er met zijn voertuig over reed kon dat duidelijk merken. Daarom moest het asfalt worden verwijderd en opnieuw worden aangebracht, zoals u ziet op deze beelden. Aardbeving in Venezuela. Gisteren is Venezuela getroffen door een aardbeving met een kracht van 6,3 op de schaal van Richter. De beving vond plaats op een diepte van 10 kilometer onder de stad Maracaibo en werd geregistreerd in het noordelijke deel van het land. Er zijn geen meldingen van slachtoffers of grote schade, maar in de hoofdstad Caracas en omliggende steden werd de schok licht gevoeld. En internationaal persbureau AFP heeft ook met mensen gesproken, zoals u op de beelden ziet, die de beving daadwerkelijk voelden. De autoriteiten hebben uit voorzorg enkele gebouwen laten controleren op structurele schade. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Banco di Caribe presenteert met trots haar gloednieuwe mobiele bankapp. Ontworpen met uw gemak in gedachten. Download de app vandaag nog in de App Store of via Google Play. Het nieuwe app-icoon is te herkennen aan de oranje kleur met het Banco di Caribe logo in het wit. Voor meer informatie over registratie kunt u terecht op www.bancodicaribe.com of op de Facebookpagina van Banco di Caribe voor een duidelijke stap-voor-stap instructie. Klanten kunnen ook bellen naar 432 3555 voor ondersteuning of langskomen bij een van de Banco di Caribe vestigingen. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Ik gaf het al aan, we gaan nog even verder op de persconferentie van het College Financieel Toezicht, die zich vooral toespitst op de hoge kosten van de zorg op Curaçao. Ik noemde net al verschillende zaken die niet goed geregeld zijn en de voorzitter van het CFT, Liedewij de Ongering, kwam ook met een reeks maatregelen die genomen kunnen worden. Maar ik wil graag een aantal maatregelen even met u langslopen. In de eerste plaats is natuurlijk het ziekenhuis, ook bekend van oudsher, een enorme kostenpost in de begroting. En nou zijn er wel oplossingen bedacht om daar mee om te gaan, maar dat loopt allemaal best wel lang en die oplossingen zouden eigenlijk echt geëffectueerd moeten gaan worden. En dat is op dit moment nog allemaal niet stabiel. Daarnaast is het denk ik heel erg belangrijk, en dat is ook aanbevolen in het landspakket, dat er een versterking van die eerste lijnzorg plaats gaat vinden. Ik noemde net ook al de veel te veel rechtstreekse druk op de tweede lijnzorg, waardoor die kosten hoger liggen. En die druk zou verlicht kunnen worden als je een betere eerste lijn, anderhalfslijn wordt ook over gesproken, hebt geregeld. En dan zou er ook een strengere regels kunnen zijn voor de doorverwijzing en een meer wijkgerichte aanpak kunnen worden geëffectueerd.
En het CMC geeft zelf ook aan dat door versterking van die poortwachtersfunctie die huisartsenpost en spoedeisende hulp kan worden ontlast. En daardoor voorkom je dan dat mensen met eenvoudige klachten relatief dure zorg krijgen. Nou, verder is natuurlijk denk ik heel belangrijk dat die kosten voor geneesmiddelen verlaagd gaan worden. En dat zou kunnen door sneller over te stappen van dure merkgeneesmiddelen, die specialités die ik eerder noemde, naar goedkopere generieke opties. En ook herziening van het basispakket en herziening van de vaste vergoeding voor apotheken kan bijdragen aan verlaging van de kosten. U weet misschien ook wel, koopt ook wel wellicht eens een keer een doosje paracetamol. Hè, dat kost nu 2 gulden per doosje en dan betaalt u 1 gulden eigen bijdrage. En vervolgens wordt er 7 gulden ook aan receptregelvergoeding in rekening gebracht. Dus uiteindelijk kost dat doosje paracetamol de samenleving 9 gulden. En dat is natuurlijk wel allemaal heel kostbaar. De kosten voor laboratoriumdiensten, die kunnen ook afnemen door een effectieve tariefregulering en ook zorgen dat die overcapaciteit minder wordt daar. En die overcapaciteit die raakt eigenlijk ook aan een wat breder probleem. Je ziet ook dat er naast het CMC tegenwoordig ook nieuwe zelfstandige behandelcentra in het leven worden geroepen. En wat daar eigenlijk het effect van is dat dat ook weer tot extra aanbod leidt. En in de gezondheidszorg is het echt heel vaak zo dat extra aanbod ook leidt tot extra vraag. En dat betekent dat er hogere kosten gaan ontstaan, terwijl de kosten voor het CMC niet dalen. Dus per saldo loopt de rekening op. En dat is natuurlijk niet wat gewenst is. Tot slot denk ik ook van belang dat meer wordt ingezet op het promoten van een gezonde levensstijl. En dat is in lijn ook met het advies van de CBCS om sneller strategische interventies te kunnen doen om de duurzaamheid van het zorgstelsel op langere termijn te kunnen garanderen. Ik rond af. De kosten van de gezondheidszorg in Curaçao liggen heel hoog. Dat heb ik geïllustreerd denk ik aan deze plaatjes. Curaçao heeft echt de hoogste zorguitgaven in de regio. En er zijn heel veel rapporten verschenen en er zijn volle plannen uitgewerkt. Het is nu tijd dat er echt keuzes worden gemaakt en dat die plannen uitgevoerd gaan worden om die kosten beter te beheersen. En we weten dat de minister van GMN daarmee aan de slag is. Maar dan zeggen we op z'n Rotterdams, geen woorden, maar daden. En we zullen dit als CFT heel intensief blijven volgen. Ik dank u voor uw aandacht. Voor veel mensen is het niet onbekend dat de zorgkosten hoog zijn op Curaçao, maar er wordt steeds niets aan gedaan. Hoe dat komt en wat daarin veranderd kan worden, dat vroeg ik ook aan mevrouw Liedewijde Ongering. Goedemiddag, Bontari, Oscar van Dam. Ik ben hier namens Access Journaal. U heeft de problemen van de hoge kosten in de gezondheidszorg beter uitgewerkt dan we in de afgelopen jaren gezien hebben. We zien de problemen en we weten dat er oplossingen moeten komen. Maar tegelijkertijd, meneer Grades zei jaren geleden in grote lijnen hetzelfde. Curaçao besteedt veel te veel aan de gezondheidszorg. Ten eerste wil ik u vragen. U zei net al, de minister van Gezondheidszorg moet daden tonen in plaats van woorden. U kunt alleen maar een beroep daarop doen. Maar wat denkt u, waarom is dat in de afgelopen jaren nog niet gebeurd? Ik bedoel, dat voorbeeld van die paracetamol zei meneer Grades ook en er wordt niks aan gedaan. Ja. Nee, heldere vragen. Dat vragen wij ons in alle eerlijkheid ook wel eens af. Maar ik denk dat het antwoord ook wel vrij voor de hand ligt. Wat voor hervorming je ook doorvoert in de gezondheidszorg, er zullen altijd partijen nadeel van hebben. En waar het om gaat, is dat de minister dan ook zorgt dat er begrip ontstaat voor de noodzaak van die maatregel, dat goed weet uit te leggen en daarmee ook het draagvlak bij de bredere bevolking daarvoor weet te creëren. En dat, daar is denk ik nu wel echt het moment voor om dat daadwerkelijk te gaan doen. En in die zin heeft u zeg maar argumenten gegeven voor de minister om veranderingen door te voeren? Absoluut, en de minister is zich ook zeer bewust van natuurlijk al die rapporten die er zijn en dat het dus niet zo nu nog nodig is om allerlei nieuwe studies weer te verrichten, want het is wel duidelijk in welke richting het moet. Even heel grofweg, van de tweede lijn moet je naar die eerste lijn, meer naar preventie. Je moet die geneesmiddelen goedkoper zien te krijgen, je moet die laboratoriumdiensten weten af te bouwen in omvang en je moet goed kijken naar die kosten van het CMC. En ik heb ook het beeld gekregen dat de minister wil daar echt ook serieus werk van maken, maar we zullen hem daar ook serieus in volgen. En u heeft deze onderzoeksgegevens ook aan de minister overhandigd? Absoluut. Ja, en nogmaals, dit zijn dus geen onderzoeksgegevens van onszelf. Hè. Het is wat wij op basis van allerlei studies bij elkaar hebben gehaald. En vanochtend heb ik ook in de Raad van Ministers dit op deze manier gepresenteerd.
Dank u. Ik denk wel dat wij nog nooit zo diep hebben gegraven als nu. Nee, want het is heel uitgebreid. We hebben echt alles naar boven weten te tillen, denk ik, wat er aan de hand is. En we merkten ook in de ministerraad dat men heel geïnteresseerd naar de presentatie zat te kijken. En ik geloof ook dat het besef dat de kosten van de zorg zoveel andere dingen wegdrukken en tot zulke hoge lasten leiden, dat dat besef nu meer aanwezig is dan in het verleden. En na de voorzitter zag u ook Hans Hogevorst, voormalig minister van Volksgezondheid in Nederland en lid namens Nederland van het CFT. Nazairo Martijn Championship was een groot succes. Dat is afgelopen weekend, of eigenlijk vorige week donderdag begonnen. Donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag. 4 dagen lang voor het eerste Nazairo Martijn Championship. Dat was een zwemtoernooi. Die is gewonnen door Typhoon Zwemclub. En die kreeg in totaal 1597 punten. Bracht bijna 200 zwemmers uit Curaçao en Aruba samen. En het was een eerbetoon aan zwemicoon Nazairo Martijn. Hij is ook de oprichter van Typhoon, maar hij heeft heel veel betekend voor de zwemsport op Curaçao. Hij is helaas enkele jaren geleden overleden. En dit is een eerbetoon aan het werk wat er was gedaan. Er was een indrukwekkende lijst met zwemmers, zoals ik al zei, uit Curaçao en Aruba. Er werd gezwommen op de 1500 meter vrije slag, 200 meter vlinderslag, 100 meter vrije slag, 400 meter wisselslag, 800 meter vrije slag en diverse estafettes. Het was een groot succes. Het was ook een vermoeiende toernooi volgens de deelnemers. Maar Typhoon Zwemclub is blij dat ze het georganiseerd hebben en kijken uit naar een tweede editie in 2026. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws, want tientallen mijnwerkers zijn gered uit een ingestorte goudmijn in Colombia. Het gaat om 23 mijnwerkers die 2 dagen vast hebben gezeten in een ingestorte goudmijn in Segovia. Die zijn gered door hulpdiensten. Ze kwamen vast te zitten op 80 meter diepte en ze kregen voedsel en water via een koker. Ze konden met de hulpdiensten praten, met hun naasten. Die waren natuurlijk zeer bezorgd, maar na 48 uur ononderbroken operaties lukte de redding. En op de beelden is te zien hoe de met modder bedekte mijnwerkers uit een tunnel tevoorschijn kwamen. Ze zijn met applaus en aanmoedigingen onthaald door hun naasten, waarna ze innig werden geknuffeld. Het is niet de eerste keer dat er een dergelijk ongeluk plaatsvindt in Colombia. Het is wel vaker dat de mijnwerkers levend eruit worden gehaald, maar soms verliezen mensen dus ook het leven bij dergelijke ongelukken. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Beste, tot ziens. Dag.